Wow, dit is echt, dit gewoon prachtig. Dit gewoon, de intro, jongens, wie helemaal mooi, wie helemaal prachtig. Jongens, wij gaan wij Roblox Voice Chat, man. En dat je meteen kan kijken, wat is nou Roblox Voice Chat? Ik liet je mee even, het is een nieuwe functie op Roblox. En daardoor kiest op Roblox, kiest nou Voice Chat, man. En wat wij gaan in Roblox is hopelijk Engelse mensen Fries laten praten. We hopen het. En oors misschien ook Nederlandse mensen. En als je hem kunt zien, het is de uitstraling van mijn dingen is er. Ik ben goed bezig geweest. Ik heb de studio hier heb ik een beetje oproepen. En daardoor is mijn camera nou daar en ze is daar mijn normaal scherm. Dus als je straks naar de zijkant van mijn ding hoort, hoe heb je dat gedaan? Als je hem echt Roblox Voice Chat wil doen, dat kun je activeren in je Roblox. Het is wel een Maastrichtje plus voor wijzen, dat wel. En dan mag je activeren. Dus je stelt in je Roblox dan wel hoe je het mag activeren. En als het activeert, dan duurt het ongeveer 10 minuten. 10 minuten zei iets totdat het eigenlijk is geactiveerd. Oh ja, moet je denken, hier wel klinkt, zei is. Ik ben een beetje verkouden. Mijn stem die is erbij. Ik heb coronatesten die in. Had hij wel. Wacht, had hij wel. Die is ik wil net zeggen dat hij gewoon negatief is, maar hij is negatief. Ik heb hem nou 3 dagen achter de koor hem die in. Wat weet je goed in voice chat? Zoals je misschien weet, het kan wel zo wezen dat mensen geen uitschelden. Ik heb daar een manier op voor. Ik kan mijn geluid on en uitwaan. Stel, er gebeurt echt iets dat ik kan mijn microfoon on en uitwaan. Daar heb ik een knopje voor. Dus stel, ik kom een server binnen en iemand die is echt helemaal aan het uitschelden, ik kan dan geluid uitwaan. Dat heb ik even voor je geregeld. En ik kan meestal kink muten. Dus dat is echt nog wel heel fijn. Maar ik heb geen idee of rijbewijs. Ja, dan. Maar ik kies wel mij joinen. Volgens mij in de server waar ik inga, ik kies mij dan wel in joinen. Dus dat en oortjes gezellig van deze livestream mooi. De bedoeling is, ik vind het wel een leuke opdracht voor mezelf. Engelse mensen leren Fries. Oh ja, en dit is even voor Jim een disclaimer. In deze livestream praat ik op zich volle Engels. Ik praat Fries in Jim. Het keerste wijze dat de skeldwen hierin komen te zitten. Het is niet mijn fout. Ik ben degene die net schelden. Die meesten die weten net als ik een server in ben, dat ik aan het livestreamen ben of iets of wat. Dat weten hun net. Dat ga ik echt net op in. We hopen dat er leuke meesten in komen. En we hopen dat iedereen het leuk doet. Kies geen Engels. Maar wil ze het wel leren, als je dan echt lekker deze livestream, ik kan mijn stem lekker krekt. En als je wat grappigs willen, ik hier wat opstarten. Maar dan kan ik het net meer vinden. En dan mag ik het even weer bijpakken. Hey, Renske. Wacht even, jongens. Even dat, zo. Even. Kijk, kriebel in mijn keel. Ik heb een kriebel in mijn keel. Maar we gaan, jongens, Friesland koloniseren in Roblox. Maar wist je wat ik echt ken van, jongens? Ik ken echt als een... Komt-ie. Als een crazy clown. Oh, ik ken dit dan. Komt-ie. Dus... Dat kun je dus van. Dus, we gaan lekker... Nou, Roblox, zoals je hem kunt zien, ik heb hem aan de zijkant. Als je hem net weet, ik heb mijn thee er wel bij, want mijn keel heeft dat wel nodig, mijn thee. En ja, de ding zit er nou eens uit. Mijn thee die helpt wel. Oké, jongens, wij gaan opzoeken. Visie in experiences. Nee, dat gaan wij niet doen. Wij kennen nog een Vibe Place. Wij kennen Vibe Hugs dan. Vibe Hugs. Roll Engine. Mooi voice chat. Zullen we dat eens doen? Ragdoll Engine, jongens. Welk speeltje? Ragdoll Engine. Voice enabled. Oh ja, ik moet mijn... je weet al, je hoe ik op Roblox zie, toch? Ik zie... Sappig koekje. IJsje wel hier. Jongens, ik ben het net goed hier voorbereiden. Ik ben gewoon net fit. We gaan op Ragdoll Engine, jongens. En we gaan zien of er iemand gaat reageren. We gaan zien.
Misschien jaren we nou al meesken. Misschien jaren wel meesken. Oh. Play. Ik vind het wel aardig goed. Dus ik kan je een microfoontje hier bouwen. Ik zie als je wel meesken binnen mijn voice ding. Oh nee. Ja, er is geen iemand. Creator game. Creator game is er. Creator game is er. Creator game. Maar, Sap, dude. Hi. Nee, niemand kan mij jaren, want zij geen ding. Zij geen ding. Shit, daar is Renske wel. Renske is er wel. Maar Renske, Nicole Bestie is er ook. Wacht even, jongens. Ik moet even hoesten. Oh, Renske is er weer. Oh. Me have VC. Create a game. Ik zeg even me too. I have VC too. VC too. Ik weet niet waar die is. Gavin is er ook al. Wat leuk, jongens. What? Jij die hem dat ook? Where can I get voice chat? I love spending time with you. Will you be my friend? Oh, deze. No, I be not be your friend. Sorry. What? You said something like friends. Kai Kai. What? Oh, that was not you. Yes. Ze ben echt niet waar. Ik dacht, sta mijn microfoon op. Want dat is wel heel erg leuk, Renske. Are you all guys? Are you okay? Are you fine? No, because you're here. You okay? Oh, that person over there. Hello. Hi. Hi. Ellie. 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 Hey, we hebben Gavin. Nee, Gavin. Ja, Gavin kan we net verstehen, maar ik heb wel. Gavin. Yeah, Gavin. Gavin. Yeah, Gavin. Gavin. Jongens, ik heb een beter idee. Ik denk dat we naar een plak moeten gingen. We hebben meerdere meesken binnen. Wacht. We gaan naar een oren. Want er binnen meerdere VC games. Er binnen meer. Roblox Vibe Hugs. Vibe Hugs, jongens. Ja, dit is perfect. Vibe Hugs. Vibe Hugs. We jouwen Hugs on elkaar, wissel. We jouwen Hugs on elkaar. Wij matten Hugs, Jan. En we matten C's in Nederlands wat ervan. Kan ik de muziek muten? Ik kan de muziek muten. Oké, begin zin. Oké, jongens, wij gaan zin, want de meesten binnen die hebben willen praten. Nee, ik wil net lezen. Ik ga zin in. Ben je meesten die willen praten? Ben je meesten die hadden zin in? Ik had geen idee. Ik had wel meesten. Mario, you're not cool. Volgens mij jij die maar net. Oh, jij die maar net. Oh, dit is wel echt vibe place, jongens. Dit noem ik nou wel echt een vibe place. Dit is echt een vibe place. Ik heb... Oh. Je hebt wel van Gerwin. Ik vind het net echt een vibe place hier. Niemand die wil praten met mij. Niemand wil praten. Iemand wil even wat dingen, man. Nee, ben ik die enige mijn voice. Wauw. Dan ga ik nou een VC wissel. Het niemand VC. Dit is... prachtig, Gerwin. Echt prachtig. Ik denk dat wij naar een oren matten. Ik denk dat wij... naar een oren matten. Ik denk, hè... dat wij misschien naar een oren matten. Want je praat echt niemand. Ik wil meestal litten... Hoe gaat dit ding on? Dan must in die Roblox settings... Ja, wacht. Ik liet je hem wel even zien. Hoe ik hem heb enabled. Ik liet hem even zien. Settings. En dan was hier even die mooie... dit is mijn Jiri, jongens. Dit is mijn Jiri. En dan is naar privacy. En dan is hier enable voice chat. Wissel. Dan is het enable voice chat. Ik geef nou... Wacht. Een van mijn vrienden die win in een voice chat. Zeg ik. Tje. Oh, soort van ding. Voice chat hangout. Voice chat hangout. Dat gaan we doen. Wat gaan we doen?
Voor chat hangout. Wacht even, jongens. Ik moet even... even hoesten. Ik heb mijn thee. Even een slokje thee. Close. Is there anyone here with VC? Is there literally no one with VC? Oh, there. Zal ik nog een hinnekeer, jongens? Kak, ik ben net geliefd. What? Stop. Snack. Yeah. Здравствуйте. Как дела? What? Здравствуйте. Здорово, блядь. I can't speak that language, you know. You can't speak Russian. No, I think. can't speak Russian. Can you speak Frisian? You look tough, so I thought you were Russian. No, I'm Dutch and Frisian. So can you speak Dutch? Frisian? Nee, Dutch. Deutsch, Yeah, no, Dutch. You know the Netherlands? German. Next to German is the Netherlands. A teeny tiny I country. know. Yeah, I know. It's very That tiny. yeah. Belgium is still the tiniest, by the way. What's the tiniest? Belgium. No, Luxembourg is tinier. Yes. I know. Really. I think It's, Luxembourg is a lead. close to Germany. Yeah. On the left side. Yeah. You want to learn you? Can you learn you something in Frisian? No, I'm good. I'm very good. You know that the Netherlands has two languages, and one is Frisian and one is Dutch. 2 languages. Yeah, the Netherlands has two languages. It's cool. Which one is official language? Both. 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 Yeah, both. Is that possible? Yeah, that's possible. Well, I don't speak English. I'm bad. I'm very bad. Oh. And I don't speak Lithuanian because I'm also bad. You Dutch? Labas, kaip sekasi You tau, Dutch? ką? Приветик. Sorry, no speak English. Are you Russian, блядь? Сука, ты I am kurva. Brazilian. Are you kurva? No? Oh, you're Bryce. I'm from the Netherlands. Admins, Roblox admins, don't dare me to block, ban me, or I will come to your house and burn your house. Yeah, but Yes. my house is next to the neighbor. I'm your neighbor. Wil hij nou mijn hoes nou gewoon in de fik zetten? Ja, ik dat nou goed. What? Did you say something? No, I didn't say something. I like snacks. What about you? Oh, you like snacks? Yes, I like snacks. Oh, you like I snacks. have candy. I have some candy. if Do you want. like also some tea? Yes, I like tea. I love it. I enjoy the honey tea. You like honey tea? British, right? You're British. No, I'm not British. I'm literally from the Netherlands. I'm You Dutch. sound like British. You want to be- Yeah, I'm now a want- little bit sick, so maybe that's why I sound British. But Don't know anything about English. I'm Brazilian. I don't speak English. nice. I don't know English. Not one word. I don't know English. So now you can't speak. I'm being sarcastic, of course. Emma, Charlie. Geven die zit echt lekker op mijn hollen. Dit is iemand uit Rusland. Dit is iemand uit Brazilië. Waai. En ze willen net het lid, maar het won net. Oh nee, Renske. Oh. You're so beautiful. Oh my god. I'm gonna- You have that. You set that to a Roblox character, you know. Yeah, I like pixels, I guess. That's nice. Hoi, hoi Marije. Ik ben in. Dit is een dude Why uit did you Rusland. mute yourself? Yeah, I'm talking to a friend of mine. Your friend? Yeah, my friends. Yeah.
Are you? Yeah, I'm live streaming to my friends. Oh fuck! I'm gonna catch Just be nice, you know. Just be nice. Привет. Not Тим. привет. Ja, здравствуйте, здравствуйте. But is it true that Пожалуйста, you are een goed gesprek? Yes, I know, Renske. I know. Yes. Подожди, gesprek. Very good, very good. Very goed. Yes, very goed. Very goed. Very good. Ik loop een beetje vastig. Oh, dat is wel een beetje. Dat is wel een beetje net leuk. Yeah, we say in Dutch you leave a lot of. Are you joking? No. We hebben toch niet dat ik ontstikking wie. Joking, I don't know why. I'm not joking. I'm literally just a little bit sick right now. I have not corona. I did a self-test. It's negative. Oh, So. Yeah. Now I sound British to you, so I don't know if it's a compliment or. no, I called you British because you like tea. I love tea too. Yeah, but I like tea in the morning and I have tea like 3 times a day. Same. One in the morning, then one in the afternoon, and one at 7 p.m. or something like that. No. My video didn't upload. Oh, that's sad. That's bad. Annoyed. Deze dude, ik is stuk. Kast die game yield, nee maar hij. Dit is letterlijk gewoon Roblox. German, no. I can speak a little bit German, but not quite enough. I can say ich bin a Roblox character and ich bin Ich lebe dich. Ich lebe dich. I know what that means, you know. Well, I don't know what does it mean. It literally means I love you. Oh, that's Hij zei letterlijk dat hij van mij houdt. Ik weet nou net wat ik hiervan moet denken, jongens. Why did you say that? Why did you say that you love me? What? I'm not gay, I don't love you. I'm a girl, you know. I know. This- But still. That's sad. Why there's Gerwin, why are you on my head, Gerwin? Gerwin, why? Gerwin is trolling me. it's Garvin bless, Gerwin. not Garvin bless. Gerwin. Garvin. No, Gerwin. You have to go on the klank. Gerwin. You're choking on your G. No, you have to go Gerwin. Met de Do you like Netherlands? Yeah, I like the Netherlands. I live in the northern part of the Netherlands where we speak Frisian. You know Lithuania? Nice. Baltic Waar gaat dit heen? Ik heb geen idee, Renske. Ik heb echt geen idee. What? Why nice? Why did you call nice? Why did I follow you? That's I don't very know, man. offensive. That's very offensive. to What is call offensive to anyone go mute? But I have to talk to my friends in Dutch, but you can't understand it. So then it's just like, yeah, I'm talking to myself, but I'm not talking to myself. Oh no. Oh no. Oh no, this is Robin. Oh no. Oh no. Oh no. Robin, hello. Hoi Robin. Здравствуйте. Die weer? Want je weet, Robin is een vriend van mij. Oh nee. Dus weet je, Oh nee. Hoi Robin. You know what there means in Russian? Hoi Robin. Weer. Hoi Robin. Klik R. Hallo, Oh. Hey Robin. Oh. hallo, Hallo? hallo. Nederlander? Hola, como Zeker. estás? Hola, como This is my Russian friend, Robin. This is my Russian friend. I'm not Communism. Russian. That's very offensive. Robin, je moet dan wel een beetje kindvriendelijk zijn, hè? Ik ben aan het livestreamen, hè? Dus je moet een beetje kindvriendelijk zijn, hè? Mam, She's speaking Russian, oh my Telt god. dat? What? I heard Wat telt? telt ons mam? Ons mam? Is Helmond? Telt dat? Ja, dat telt.
Oké, yes. Oké, ik zit nu heel veel op stream. Even snel iets doen. Wachten. Ik heb... Roman is my Dutch friend. Zo. You okay? Question. Yes, he farted. But I can do that Thank you too. very much. I can do that too. That makes me a little bit sad, you know. Do you wanna... Are you on the toilet, Robin? It's called toilet time. Zucht Robin. Is he speaking Russian? Oh my god, ja, Renske. Oh mijn god, ja. Hey Robin, wil jij wat Fries leren? Wil jij wel Helmonds leren? Als ik jou Fries leer, dan mag jij mij Helmonds leren. Ik is goed. Oké. Het eerste woord van vandaag is green cheese. Wat? Green cheese. Green cheese? Green cheese. Green cheese. Ja, wat denk je wat dat betekent? Greenpeace? Ik zou het Nee, niet weten, man. Green cheese. Ik ken deze vreemde taal niet. Leg het me uit. Groene kaas. Wat? Waarom de fuck hebben jullie groene kaas? Dus, je weet wel dat zinnetje? Boetebree en green cheese, waar dat met z'n kind is geen op rochte Friesk. Je zegt, ken je dat zinnetje? Nee. Nee, dat ken ik niet. Oké, oké, Robin, wat betekent zoekenballen? Suikerballen? Zoekenballen. Zoekenballen? Ja, zoekenballen. Je moet de O wat langer zeggen. Zoekenballen. Zoekballen? Ja, zoekenballen. Zoekballen. Ja. I will stop following you, I guess. Kijk, ik ga een heel mooi woordje leren. Wat betekent zoekenballen, hè, Robin? Wat betekent zoekenballen dan, hè? Nee. Suikerballen. Nee. Oh. Nee. Zoekbalk. Nee, zoekbalk. Wat dan? Suikerbrood. Weet je wat? They are Fuck it. speaking Nazi, German. Wat is dwan, Robin? Wat is dwan? Nope. Wat is dwan? Nope. Ik kan al wel echt Fries kunnen praten. Sterf. Waarom zei het je mij? Hè? Waarom zei je dat? Waarom zei je dat? Misschien in de chat Ik weet maakt niet je... welke vreemde taal u spreekt, mevrouw, maar ik zeg er alleen... Oké. Robin! Get net naar het wetter! Ga het niet doen! Hey Robin, kom. Robin, kom. Hij komt. De lieve goede Robin. Sinterklaas is pas in 2 dagen. Kom, ik ga naar de cave. We kunnen... We gaan naar de cave! Oh. Jongens. Ik ben in een cave. It's very spooky. Ik ben ook in de cave. Oh, wacht even. Heb ik die In de ook? cave! Welke is het nou? Cave! Heb jij ervoor betaald? Ja. Ach, Jezus Christus. Hey, Weet je wat? Kijk, wat kan ik mag je niet zeggen? Hallo? Wacht even, ik pak er ook een. Jongens. I got one. Let's go. I'm in a cave. Let's go. Oh nee. Ja, maar ik ben in... useful cave. In de cave. Spooky. Spooky cave. Spooky. Ik denk dat mijn cave voice effect veel accurater is dan die van jou. Nou en? Die van mij is duidelijk veel beter. Die van mij is gewoon een musical cave. Ja, maar... Wacht. Zeg eens. Ik kan dat ook. Oh shit. Oh nee. Oh Rap shit. battle.
Oh nee, iemand die zegt rap battle. Geen C-spit. Oh. Episch! Jank hoe sad ik dood ben, web is dit. Of is- Oh. Jongens, wat even janken. Jongens. Wacht. Even dit. Wacht. Dit is wel echt een beetje sad. Oh. Hij leeft! Gavin leeft! Oh. Robin, sure. Wat? Wat heb ik gedaan? Ik ben die. Ah! Wat de fuck ben je allemaal aan het doen? Wat voor possess shit ben jij nu aan het doen? Ik heb geen idee. I'm scared. Kom ik in D wezen, komt ie. Druk op R! Oh. R! What the fuck? Going around like the speed of sound. Got places to go. Zucht. Robin, ik heb Friesland koloniseren in Brabant. Ik ga... Nee! Ah, fuck! Ik ga... Godver. Hey, bekend vriendelijk jij, hè? Hm? Oh, sorry. Goed zo. Ik ben het niet gewend. Goed zo. Sorry, potverdikkie, mag dat dan? Mag dat? Ja, dat mag. Oké, dan ga ik er wel voor dan zeggen. Is goed. Dat blijft wel. Potverdikkie. Jij gaat veel potverdikkie horen vandaag. Hey Robin, weet je wat sad is? Zeg dus. Ik ga Zeg Friesland koloniseren in Brabant en dan ga ik steeds naar Goeiedaai. Waarom ga je Friesland koloniseren in Brabant? Ja, omdat Friesland de beste is. Dit vind ik potverdikke me niet goed. Ik vind de potverdikkie wel goed. Jezus, man. Hey! Ik Nee, zeg woord, mooi, Jezus. ik net Cese. Ik zei Jezus. Ja, dat mag niet. Waarom niet? Kindvriendelijk. Jezus is kindvriendelijk. Heb je de Bijbel gelezen? Wacht trouwens. Wacht even. Ik herinner me iets anders van Jezus. Laat maar, niet lezen. Hallo? Hallo. Goeiedaai. Oké, wat zei Piet Paulusma? Onmoon. Got him. Ontmoon. Ik ben een pirouetje aan het doen. Let me niet op mij. Ik ken het ek. Oh nee, wacht, kijk, ik met Jensen. Look met Jensen. Bas de Sinterklaas. Wat? De Sinterklaas fout voor onze deur. Wat de Wacht, wat? potverdikke me. Wat? Iemand zijn Sinterklaas staat voor de deur. Renske, hoe dan? Oh. Wacht, Sinterklaas. Hoe is dit Sinterklaas voor de door? Wat is dit? Renske, hoe is nou Sinterklaas voor de door? Ik heb helemaal niks gekregen van Sinterklaas. Hij is nou wat kregen van Sinterklaas. Ik kreeg een nieuwe deur van Sinterklaas. Een nieuwe... Hij had mijn oude deur kapot gemaakt. Hebben de Pieten dat niet gedaan? Te hard. Nee, de Piet probeert door de schoorsteen. Hij dacht zo'n kaal weer de voordeur. Ga slim zijn. Oké, dat is weer. Dat is op zich wel weer. Ik heb wel echt Hayet die Gavin shit te doen zie. Ja, kan hij de dolfijn doen? Ik ken hem zelfs. Dolfijnen, jongens. Dolfijnen, jongens. Dolfijnen, wow. What the fuck? Nee, hey, Robin. Sst. Wat een potverdikke Nee. me. Ik zei potverdikke me. Goed zo. Niks. Ik Goed. zei potverdikke me. Goed zo. Ja, wat gezellig, jongens. Naam nodig. Wat gezellig. Question mark. Question mark? Wat gezellig, jongens. Wat is dit leuk in de cave. Het is soms lastig om kindvriendelijk te zijn. Valt me op. Ja, ik ben het wend, hè. En dan was leuk wezen. Wat zitten we mooi te dolfijnen hier. Wat hebben we toch... Ik vind die Hé Robin, wat hebben we toch dolfijn. Oké, best. Weet je wat? De cave gaan we uit. Nee. Oh, Robin is een kleerbaai. Hoe snel gaat dat? Jet, wacht. Man. Oh, dat ken ik!
Oh, dit is perfect. Dit is perfect. Dit is mooi. Dit is prachtig, jongens. Dit is mooi. Jongens, wij matten dus... Robin is net manjes. Maar wij gaan stiekem wij Brabant koloniseren. Robin bent die Brabant. Robin kan 0,0,0,0 Fries. Dus we gaan even goed even Nederlands. Dus even Fries. Ik ga dan gewoon de hele tijd in Fries praten. En dan ga ik een keer channel die het kan verstaan, weet je wel. Maar jongens, je moet even een wutje verzinnen. Welke wutje moet ik om Robin leren? Want dit is wel de perfecte. Hoe ga je zo snel? Druk de hele tijd op 2. De hele tijd op de 2 drukken. De hele tijd. Oké, jongens, we gaan achter Robin aan. We gaan zien waar Robin is. Oké, we gaan zien waar Robin is. Robin? Hallo? Ja. You okay? Ja, mij wel, maar ik weet niet hoe het met Gerben is. Ik zag net ja. Oh, ik ben de. Wacht. Die komt. En dit is wat er gebeurt als je te veel suikers pakt, kindjes. Nou jongens, je hebt net een volle zoeken nemen. Hey Robin, ik mag nou de hele tijd Fries niet praten, dus succes mooi translaten. Oh jezus, ik haal... Hey! Translate bij. Ik zei, Nee. lees de Bijbel. Nee! In die context net nee. Wat, Jezus en man? Wat is dit nou weer voor context? I'm just calling the Lord, okay? Hey Robin, zullen wij nog een andere server? Wat? Zullen we naar een andere server? Oh, oké. Bedankt voor het vertalen van je eigen zin. Yes, oké, give it dan. Nee. Volg maar. Ja. Ти красивый девочка. Dat is echt een Scotsie. Mwah. Я gentleman. Я gentleman. Да. Gentleman, yes. He's a gentleman. I Robin only is a have gentleman one too. answer. I only have one answer to say to that. I Sec. said I'm gonna go. Ah, you bitch. This Wow. So how did everyone like that? Did everyone like that? Wat een chaos. Wat een chaos. Hey, Robin, wij gaan naar een oorserver. Volg mij. Oké jongens, we gaan naar een andere server. Hopelijk is deze server wat fijner. Volgens mij is het deze. We gaan zien. Altijd wat leven meisjes binnen hier. En ik ga steeds maar altijd echt heftig is. King de gloed dit van voor je. Oké, all players jongens, all players. Why is it here quiet? Yeah, just like that, yeah. Hi. Hey Robin! Well, hello there. Hoi Robin. Hoi Robin. Hoi Robin. Robin, hallo? Hallo. Hallo. Je Gerben is je rek nou. En Dio. Waarom Dio? Nee, niet Dio. Het is Dio. Het is Dio. Het is Dio. Niet, nee, I'm running, no. Hey Robin, kom, wij gaan een parcours dan. Wij gaan parcours dan, kom. Wij gaan parcours dan, we gaan parcours. We gaan parcours dan. Ik ben hier zo potverdik me goed. Ah, laat maar. Oh, dit is perfect jongens.
Ik ben de Wien Ek Pieten en die is 10 is bij huis en bracht nu Sinterklaas pakket. Oh, dat is wel leuk. Ik ben letterlijk aan het parcours. Wacht hij daar aan de andere kant op Robin. Wacht je aan de andere kant op Robin. Misschien is hij goed. Iedereen, want deze parcours heeft het wel naar mij daar. Gezellig. Gezellig naar mij. Waarom zit er iemand achter mij om een mondharmonica? Iemand zit achter mij om een mondharmonica. Iemand die zit bij mij achterom een mondharmonica. Ja, dat hek, hè, hoop ik. Jij je bent? Jij hebt niet een mondharmonica? Nee! Hoi. Haha, jij faalde ook, net als ik. Haha. Nee, niet de laatste. Wat? Niet de laatste. Ik moet echt een cursus nemen in fucking Fries, man. Ja. Oh. Ik zei niks. Ja, kom. We begin. Hey, Hieke. Ja. David. Het is David. Het is David. Het is David. Het is David. Ik weet niet Het is welke David. Het is een David. Hi. David. Ja. Hello, Hi. this is my Hello. dad. Nice. Dad. Yes, So how's your dad? I don't know. So this is He's- your dad, he's but you good. know he's good? Is he good? How good is he? Um. Uh, Did he leave you for the milk? no, Oh. need some milk. Milkies. Sorry man, not here for the milk. No. But why is your dad so amazing? Why is David so amazing? I don't know. He owns Roblox. Nice. You're Gives just me getting... Robux. Yeah, I was asking you get free Robux. With a code, you know. Yes. Yes. Robin, ik ken hem weer bij die, doei. Nee, kom. Kom Robin, we gaan een quiz doen. We gaan een quiz doen. He's my Like dad. We gaan de quiz doen. Which player, YouTuber, dus Flamingo. Oh, Ja. blijkbaar moet ik dit ook weten. Okay, what's the most visited game? Adopt me. Jailbreak. Wat wacht je op? Ik Ja. had eerst first try goed, jongen. Je bent niet zo goed in. Oké, jongens, wat is de most best-selling item? Deze. Haha. Ah, kijk hoe goed Which ik ben. one is a limited item? Eh, Nee. Oh. Hey. Oh. Oh, je begint al hier achter mij. Oh, wat gezellig, jongens. Robin, welke is het? Welke is het? Oh, oh, ik denk die. Want dit lijkt me op een casting. Maar ik denk dat ze zijn Turks. dat is deze, hoi. Hallo. Hallo. Ik ben Hoe is de Victor. creator of Roblox? David Bazooki. Ja, dat is echt nog goed. David, ik wist het. David. What year was Roblox released? Always go for the middle one. Nee, het is het 6. Wat heeft, wacht je Robin? Wat een prachtige quiz. What did Roblox used to be named? Blox World? Roblox. Blox Welke is het? 2006. Dat was thuis. Deze is Blox World. Oké. Oh nee! Wauw. Wauw. We doen Oké. deze. Die. Blauwe haartjes. Zeker. Blauwe haartjes. Die. Dan gaan we Die. naar de grote spikeball. Die. En dan is Dan gaan het we naar David. David. Dan gaan wij naar... Dat was het size. Dan gaan we naar Dynablox. Ik denk
Ja! Oh, Has Twinkle Noodles played this game? I don't know. Die is fout, hè? Ja, I think yes. Oh, het is goed. Yes. Yes. Maar wacht je op Robin. Robin die doet zijn best net. Robin doet zijn best net, jongens. Dat is het hele probleem. Jongens, ik kan hier nog steeds het stokje lezen van coronatessie. Ja, het is yes. Yes. Oh, Oké, welke is het? what year was Tix removed? Oh, nee. Oh. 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 Dan maken we helemaal op Nijdwan. Dan maken we helemaal op Nijdwan. Oh, wie voice crack is echt gewoon prachtig. David Bezoekie. Tattoos and Size. Dynablocks. Yes, welke is het? I don't know. I was trying to let her go to 2016. Tattoos and Section. That's Bill. Het is Tattoos and Section. Het is Tattoos and Section. Mijn stem wordt echt steeds slechter, jongens. Mijn stem wordt echt steeds slechter. David Bezoekie. Zit er nou iemand af van die jongen nou te schermen? Tattoos and Size. Dan is het deze. Dan is het yes. Dan is het 2016. Oh. Yes, we hebben gewonnen. Ik kan hem net op mijn holle krijgen. Wauw. Mag hem niet van de game. Mag hem Dat niet. jij een geheime taal spreekt, man. Het is echt een geheime taal. Het is gewoon... ik moet echt leren kindvriendelijk te praten, man. Kom, exit. Hieke is wel pro, ja, ik weet het. Ik ben heel pro. Hello there. I don't know, you just got a big jacket. No. Like your jacket, How did though. you get it? She's fat. He is fat. Nee. Robin, ik vind hem niet... Ik vind hem net heel dik. Vind je hem dik? Ik vind hem net heel dik. He is fat. He is fat. Nee, he's thick. Wait. He's thick. Thick. Who are you? You're gonna Hallo. Yo, Becky. Yo, Yo. what do you want? I don't know. Joy. What? Did you see some exploiters here? Because I saw one. I literally said hi. Yo, Sam. Guys, what the hell are you doing? Ik hoorde letterlijk een dubbele ding. Sup. Oh. Hi. Why are you so tiny? Oh. Jongens, ik ga in de secret block. Wist je hoe dat door? Dat door zo. Yeah! Hi. Hello there. Hey Robin. Je zit in quarantaine? Ja, sorry man. Hoor je- Ja, sorry. Voor mijn hoesten, ja. Ja, ik hoorde het vanaf... Mooi Gerwin. vanaf de andere kant van de... Mooi Gerwin. Mooi Gerwin. Excuse me. Hi. Excuse me. Hi. Hallo. Hi. Sorry, I'm in isolation because I have a cold, you know, and I don't want to be anyone to have a cold, so I'm now in isolation. Cough, yes. Yo! Look! This looks nice! Yo, why the hell are you guys so rich? I'm hella confused. Let me just find... Ik heb hem even op mute staan, jongens, voor Jim. Jongens, ik heb hem even voor je muten. Hij ging een beetje uitschelden. It worked in prison life, but not here. Hey, Mustafa. Wat? Mustafa. Should, but doesn't. Wait. What is going? Maybe Come here. like all the versions of
Hey Robin, maar je bent wel echt ripped nu, man. What's up, little kid? Zei je? What's up, Je bent wel echt heel thick. Kijk hoe glowy ik ben. How? Prachtig. How? Ik ben gewoon glow in the dark. Ik heb hem maar ook even gemute. Hij heeft een echo. Dus dan... Yes. Wat yes. Hij vroeg of ik Russisch was. Hoe moet je gewoon... Ik moet het gewoon resetten. Je moet gewoon daarheen en dan gewoon reset karakter. Open this, please. I swear, my friend. Open this. I can't open this. You have to say please in chat and then you can open it. By yourself. I will say the N-word. N-word. Yeah, but yeah, that's not... Yes. No. Yes, my friend. I No. will say the N. Yes, my friend. Jongens, ja. Zo, ik heb hem ook maar even gemute. Jongens, zulke mensen kunnen dus echt bij je Roblox. Zie ik gewoon de niks in uitschelden. Please. Mike Ruud? Mike Ruud? Nou, ik weet niet, mag je eruit? Ik mag er net uit. Moet ik kijken of het er nu uit kan? Ja, oké. Hey Robin, dan mag wel vaak naar het huisje, ja? Waar zijn we? Het huisje. Het huisje, gaan we naar het huisje toe? Was het met het huisje? Als, door dat gloed zie, maar ik... Ik probeer Brabants te praten, maar jouw Fries overmeestert mijn Brabants. Dit is niet iets wat ik trots op ben. Hier, mwah. Kom, ik geef een speltje van, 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 een speltje. Speltje, nee! Hey, kom, speltje van. Nee, kom, ik geef dit van, kom. Het is zo lastig. Kom, ik geef dit van. Oké, wat is dit? Dan maar eens typen, wat dit is. Of moet ik het typen? Ja, dan gaat hij open. Yeah! Wat is dit? Maar mag ik Brabant koloniseren? Mag Nee. mag ik Brabant Nee, dat gaan we even niet doen. Jawel. Nee. Ik wil mijn worstenbroodje houden. Jij komt niet koloniseren. Jawel, ik denk jou ook zoekenballen aan die. Ik kom nog wel eens een keer suikerbrood eten. Wat wat leuks weten. Ik heb Kjell. Hij gooit zoekenballen, joen. Ja, weet ik. Daarom heb je ook die meme. Ja. Ja. Suikerbroed. Dat weet ik. Oh! Heeft hij mij 10 keer verteld of zo? Dus ik weet het ook niet. Oh, lekker! Hier veel, met. Oh, nou. Hij wil net hier, jongen, van Matt Diggen in. Dan kunnen we net trouw. Dan kan ik gewoon net trouw. Jij stel ik de hele tijd die mondharmonica. Heet deze mondharmonica? Wacht, wie mondharmonica? Ja, weet ik net. Iemand heeft de hele tijd de mondharmonica bij zich. Ja, dat hoor ik ook. Kijk, als hij het echt goed kan spelen, vind ik het niet erg, maar... Dus ik wil de hele tijd... Meh. Ja, precies. Meh. Maar mijn stem klinkt echt lekker. Ja, dat. Mijn stem die klinkt echt lekker, hè? Wat, die van mij? Die van jou? Die van mij? Ja, die van mij. Met dat Fries is dat heel lastig soms te ontcijferen. Tja, dan ben je die mondharmonica. Ja, ik... Zucht. We zitten hier al vijst. We zitten vijst. Ik ben even iets aan het zoeken, want ik kom het drinken openmaken. We zitten vijst. Wel, ja, ik deed die mondharmonica. Dat is gewoon de intro-song vanaf nu. De intro is ook zo. Kijk, nu heeft hij een andere toon gedaan. Oeh, do it again. Doe it. Do it again. Do it again with another town thingy. Ja. Again. Oh, man, dat had ik niet moeten drinken. Oeh. Oh, Ja. do it again. Can you do a whole song? I have faith, my boy. Harmonica boy, I have faith in you. Or girl. Or it. I have faith. No! Lekker voor je. Aha. Waar is die mondharmonica? Oh jongens, wacht. Deze kant op.
Nee, wacht. Ik wil like zo'n leuke jacket. Nee. Oh. Stel jij letterlijk 4 Robux voor line? Robin. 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 Ja, sorry, kwam je hond binnen. Robin. Hij zou je letterlijk 4 Robux voor betalen? Nee, ik heb hier niks voor betaald. Iemand die heeft letterlijk gewoon mij binnengelaten. Die had gewoon de gate opengezet, dus ik kon naar binnen. Toen kon ik alles pakken ook wel. So now I got that swag. Nou, als je het ook wil, kom maar. Ik weet wie het heeft opengemaakt. Kan je Ja. Zie je die grote guy daar? Oh, die. Ja. Het is een beetje stil. Waarom steeds die mondharmonica? Ik weet niet, wie is dat inderdaad? Oh, Angel, are you there? Hello, I am 5 years old. Hello, I'm 6 years old. Hello, I am 2. Oh! Not fam, I'm a rebel. Nice. Bro, 5 times 2 is 62. Nice. What the fuck's happening here? I have no idea. Oh. Whoa. Down, big boy. What? I have a lot of can't hear questions for anyone. those parents. Does no one here, just no one have a mic? My son is 62, bro. Your son is 62. Oh. Suck on dick. Weird family, bro. Weird. Is I'm it not not from working? America. Iemand die GD volgens mij. Ik weet niet waar Robin is. Oh, daar is Robin. Robin, kom beginnen. En... Ik ging de opposite kant op waar ik was gegaan. Wat? Ik was die kant op gegaan en jij ging precies de opposite Ik kom de andere kant op. Jezus. Kom, we gaan een colorblok dan. Kom, we gaan een colorblok dan. We gaan een colorblok dan. Colorblok. Ik ben echt aan het cijferen soms wat je aan het zeggen bent. En ik ben verbaasd dat het me soms ook nog lukt ook nog. Ja. Oh, welke kleur is het? Oh, groen. Goed, ik ben goed hierin. Oh, ja, we gaan het van. Dat is perfect. Oh, ben ik pro. Perfect. Groen. Maakt het heel lastig op dit moment. Je moet constant op groen blijven staan. Oeh. PS. Pis? Allemaal gewoon hoor ik pis. Reed. Pis. Reed. Voor mij klinkt het in plaats dat je paas. Nee. Pis. Ik zeg god. Hey. Giel. Nee. Dit is leuk, hij snapt mij net. Reed. Goed zo. Haha, ik ben hier goed in. Oké, kom op. Go. Green. Ah. Green. Oh. Oh. Giel. Mooi. Oh, ik dacht je, ik weet niet waarom, maar ik dacht dat je pis ging zeggen. Nee. Giel. Het is Giel. Is Giel? Giel. Roos. Haha. Green. Goed zo. Oh, wat ben ik hier goed. Ik ben niet 3 keer gevallen, waar heb je het over? PS. Nee, roos. Haha. Dat is mooi. Green. Mooi. You tricked me. PS. Vind je het leuk? Green. Ik vind het pis vind ik wel leuk. Nee, PS. Het is PS. Hey child, Reed. Goed zo. Ah. Hij snapt er niks van. Giel. Waarom zei je Gret? Nee, ik zou Reed. Nee, ik hoorde Gret. Ik zei wat? Giel. Ik zei, ik wil wel kleur te hebben. Heel mooi.
Giel, alweer. Het is wel heel moeilijk zo. Ja, heel moeilijk. Echt heel moeilijk. Very difficult. Very difficult. Ros. Het is roze. Ros. Het is roze. Ros. Roze. Roze. Blauw. Ja, blauw is nog steeds hetzelfde. Weet je wat? Ik zeg bleu. Bleu. PS! PS! Jezus. Hey! Hey, jij Green. jij zegt iets anders of niet. Oh, hoe heb ik dat Ik zeg PS. Dat is paars. PS. Blauw. Ja, dat zeggen ze allemaal. Nee, man. Niet. Green. Wow, mijn stem. Zo. Ik denk dat u een pilletje nodig heeft, mevrouw. Nee. Reed. Zelf een pilsje nodig. Ben je het wel? PS! PS alweer. Oké, dan. Nee, PS. Niet pis. PS. Blauw. Oké, dan in je kleur en dan moet ik de livestream afsluiten. Oh, nog één kleur, dan moet het maar luisteren afsluiten. Ja, oké, PS. Pis. Oké, maar dan maak ik dit. Doei! Ah! Oké, Robin, wacht even. Wacht heel even, ja? Jongens, wist je wat wij beginnen van? Wij gaan nou helaas oh ja, dan kan Robin maar jaren. Wacht even. Wij gaan nou helaas, wij de livestream afsluiten. Ik hoop dat je hem helemaal heel leuk vond. Het is even wat hoors, want het is wat nice. Want dat was een keer leuk. Want ja, wist, Roblox is leuk, maar ik een keer praten met mensen is ook wel weer grappig. Hopelijk hebben mensen zich een beetje netjes houden, wissel. Ik hoop het wel. En de meeste, nou ja, we kijken hoe het blijft. Volgende week gaan we wel lekker Animal Crossing spelen, want vond ik de vorige keer ook leuk. Dus volgende keer gaan we wel lekker Animal Crossing spelen. En dan, ja, ik zat 6 keer te vallen bij Koldeblok. Wauw. Maar jongens, wij gaan helaas stappen. Ik hoop dat je hem leuk vond. Ik hoop dat je hem de nice settings zou leuk vinden. Ik hoop het. En ja, ik hoop dat je me volgende week echt weer binnen. Ik hoop dat ik dan echt weer wat fitter ben met mijn stem. Ik hoop het. Dus jongens, dat was je Kim. De volgende keer. Tot volgende week. Jojo. En fijn Sinterklaas, hè? Oh, wacht, jongens. Je. Ken hij tattoo, dat is ook nog heel belangrijk. Maar jongens, fijn Sinterklaas. Tot volgende week. Hoi Knobin, tot volgende week. Oh.